Bij het aanbreken van een nieuwe lentedag in het Nationale Park de Hoge Veluwe verzamelen de kurhanen zich op hun baltsplaats in de hei, waar deze wilde hoenders hun toernooien houden. Merkwaardige ceremoniën waar met zingen, dansen en pronken om de gunst der wijfjes wordt gevochten. Luidruchtig twisten de hanen om het bezit van de hennen binnen hun territorium. Na de lange voorbereiding wordt het dan plotseling ernst. Het gevecht begint. Als de rust is weergekeerd, kan de buizerd eindelijk aandacht aan zijn buit besteden. Op de wildakker lokt het malse gras de mouflons, zelfs het jonge lammetje dat nog gezoogd wordt. Het verharen van de wintervacht veroorzaakt veel jeuk. Als de zon verder aan de hemel stijgt, verlaten de herten de hei. De koers van de kudde leidt naar de bosrand. Hier in de koelte tussen de bomen hebben de herten minder last van de vliegen die hun groeiend bastgewei belagen. Tussen het eikenhakhout vallen de pasgeboren wilde zwijnen in hun gestreepte jeugdkleed nauwelijks op. De kleintjes volgen hun moeder, die dagwerk heeft om al die hongerige magen te vullen. Zo is in het voorjaar de hele natuur vervuld van de vernieuwing van het leven.